Als de elite onder de marathonrieders de baan opkomt, bin de vrouwen al dwande met haar race. 66 vrouwen, met Frieske troeven als Maria Sterk en Wieteke Kramer. Azen meer oer de vrouwen. Voor sporters is de eerstvolgende wedstrijd vaak de belangrijkste. Maar dat is nou bij deze marathon op het Jereveen krijgt een beetje oors. Want oer 2 weken is het NK afstand in dezezelfde ijshal. En dan worden de startplakken voor de eerste wereldbekerwedstrijden verdeeld voor het komend seizoen. En dus luidt de focus voor een soort rieders al op dat NK. Het is voor u het hoofddoel. 4 november, dat hebben we op 1 april, als het seizoen voor u weer begint. Hebben we zo'n 4 november, dat is de dag en ja, dan moeten we goed wezen. Dat geldt voor ongetwijfeld Bob de Jong, maar ook Bob de Vries dus, Jorrit Bergsma en wellicht ook Arie Stoetinga. Dit geldt voor alle rieders die met mij werken. En hield hij meer marathonrieders maatje nou de oerstap naar het lange baanrieden. Bigelieks Douwe de Vries. De Vries had in de onrin op dit seizoen een 4 kilometer wedstrijd rieden. En dat ging zo goed dat hij ook op het NK afstand in actie komt. Ja, zo is het 20 ik dat. En ik denk de laatste keer dat ik rieden hier wie 43, iets van 4 wielien. Dus ja, dat was 6 seconden van mijn PR. Dus ja, dat was super. En ja, ik zie wel hoe het NK afstand gaat. Zo ik daar snoeien het riet, ja, dan misschien de wereldbeker ook wel leuk. En als dat heel goed gaat, misschien word je wel mooi dan een week afstand. Ja, dat weet ik nog niet. Waarom nou de finish bij de vrouwen? En het is daar razend spannend, want de finale gaat tussen 4 vrouwen waaruit Nadine Seideglans gelijk demereerd is. De Duitse riedster wenachtig in Drachten. Ze had de champagne al haast ontkurkt. Vaak winnen Duitsers in de laatste minuut, maar Seideglans wordt op de laatste meters verslaan. Ze wordt uiteindelijk treden. Ja, het was echt jammer dat ze mij nog in hadden, maar ik kan gewoon echt niet meer. Ik kreeg gewoon echt een kramp op de finishlijn. Dus, maar ik ben hartstikke blij met die 3e plek. Dan de start bij de Molie. En bij de Molie wordt het peloton de laatste jaren regeerd door de BAM-ploeg. En om die hegemonie is eens niet verloren. BAM regisseert en controleert. Met een ijzersterke Jorrit Bergsma rondenlang op kop die de tempo heeg houdt. En hij staan 74 rondjes, slag het Bob de Vries om een ronde vastsprong te pakken op het peloton. Krijgt in de laatste ronde nog help van Willem Hut. En dan is daar de ontsluiting. De winnaar is dan eens al bekend, want BAM is gewoon wel te sterk om daar nog wat om te verrooien. Het is net te dwan om te demareren en Bob de Vries zit in een zetel. Maar dan bad er wat opmerkelijks, want coach Jillet Anema wil het publiek spektakel bieden en liet Jorrit Bergsma demareren. We proberen nou nummer 2 rond te krijgen, maar ja, gewoon het mes was in de bek. Die nummer 2 is dus Jorrit Bergsma, want de enige die in staat is om het keunstikje van Bob de Vries te herhellen is ploegenoord Jorrit Bergsma. Hier is de ontsluiting van Bergsma met het peloton en dan krijgen we dus de ultieme finale tussen 2 ploegenoten. Eerst moet het peloton nog sprinten om het 3e plak. En ook daar had BAM met sprinter Stoetinga goede papieren. Maar Stoetinga komt krek te kwad en wordt uiteindelijk 4e. En Jillet, hij baalt. We willen hier 2 en 3, we willen het hele podium vol hebben. En ja, hier en 2 ben wel west. Dus op dat moment dan je het gewoon daarom en dan lukt dat net. En dat hier wel kind, zeg maar zeggen. Nog 2 ronden. Ja, maar opletten. Maar dost wat als coach, 2 ploegmaatjes in mijn corride, wat kist van? Nee, doe niks. Nee, dat zou oneerlijk zijn. Nee, die man moet nooit aan. En publiek op een bank. In een sprint adieu is het uiteindelijk Bob de Vries die het krijgt wat rapper is als Jorrit Bergsma. En Bob de Vries, hij wint de 2e marathon van het seizoen. BAM is nog altijd de sterkste ploeg van het hele peloton. De nummers 1, 2 en 4 binnen alle treien van BAM. Ja, we hebben de hele week sprinten geoefend en het ging steeds beter. Dus ik dacht, ik moet niet op kop beginnen. Nou, en als je dat pakt, gewoon super. Ja, op papier is dat denk ik wel de betere sprinter van de 2. Alleen ja, Jorrit is misschien wel een betere sprinter van. Ja, Jorrit is dat ook met sprongen vooruit gaan. Dus ik was er echt niet zo zeker. Maar super blij mee. BAM regeert het marathonrieden als neer tevoren. Hoe 2 weken, dan weten we dat ze echt de baas wezen zullen op het NK afstand.